zijn hier op Starcourt. Ik kom hier al sinds dat ik een jaar of 10 ben. Dat is het pleintje van Den Haag. Hier wordt het meest gespeeld. En in principe door de beste spelers uit Den Haag. Sinds jongs af aan wou ik eigenlijk alleen maar basketballen. En waar en hoe, dat wist ik toen nog niet. Maar één ding wist ik wel, dat basketbal dat het leukste was wat ik deed. Ik ben begonnen bij HBV De Jumpers. En toen ben ik verhuisd naar CBV Binnenland uit Barendrecht. Omdat ik daar toen hoger kon gaan spelen. Ik heb Binnenland nooit als einddoel gezien. Ik heb altijd hoger willen spelen. Want daar hebben die jongens, die zijn klaar met de basketbaldroom. Die zijn aan het werk en die vinden het wel prima dit niveau te spelen. Dit is een wedstrijd van het team waar ik ga spelen. Ik ga in Spanje basketballen en alles op basketbal gooien. Je gaat naar het vierde niveau in Spanje. Je speelt op het tweede niveau in Nederland. Waarom is dat toch een vooruitgang? Qua niveau is het vierde niveau in Spanje hoger dan hier. En verder is alles daaromheen is het ook hoger. Het is professioneler. Er wordt meer getraind. Er wordt beter betaald. En het belangrijkste is dat je veel beter kan doorstromen als je daar speelt dan dat je hier blijft spelen.